Wonderlijke sprookjes. Roodkapje. Er was eens een meisje dat Roodkapje heette. Op een dag zei haar moeder: Roodkapje, oma is een beetje ziek. Wil je haar deze mand met lekkers brengen? Als je op het pad blijft, dan kom je vanzelf bij oma. Roodkapje huppelde zingend over het pad het bos in. Ga naar grootmoeder koekjes brengen in het bos, in het bos. Na een tijdje zag ze kleurige bloemen tussen de bomen staan. Daar zou haar zieke oma vast van opknappen. Plotseling sprong een grote wolf voor haar voeten. Roodkapje was niet bang en vertelde hem over grootmoeder. De wolf, die wel een lekker hapje lustte, zei het meisje gedag en rende naar oma's huisje. Daar slokte hij grootmoeder in 1 hap op. Hij zette haar slaapmuts op en ging naar bed liggen. Krakeeltje, de kraai, kraste wild toen Roodkapje even later bij het huisje aanbelde. Wie is daar? Piepte de wolf. Roodkapje kon wel horen dat oma ziek was. Ik ben het, Roodkapje. Trek maar aan het touwtje, dan gaat de deur vanzelf open, antwoordde het beest. Roodkapje vond dat haar lieve omaatje er maar raar uitzag. Maar oma, wat heeft u grote oren? Dan kan ik je beter horen, mijn kind. Maar wat heeft u grote ogen? Dan kan ik je beter zien, mijn kind. Maar wat heeft u toch verschrikkelijk grote tanden? Dan kan ik je beter opeten. De wolf sprong op en in 1 hap verslond hij Roodkapje. Hij stapte vermoeid weer terug in bed. De jager hoorde luid gesnurk uit het huisje. Hij zag de dikke buik van het beest bewegen en sneed die met zijn zakmes voorzichtig open. Vloep! Daar kwamen Roodkapje en grootmoeder tevoorschijn. Wat waren ze blij! Roodkapje zei: ik ga echt nooit meer van het pad af. Ze stopte grote stenen in de wolvenbuik en grootmoeder naaide die netjes dicht. Even later werd de wolf wakker. Hij strompelde het huisje uit en mompelde: nooit meer eet ik mensen op. En ze leefden nog lang en gelukkig.